Cambuur maken weinig bekend dat ze afscheid nemen van alle spelers. En daar valt een heel aardig alvertal van te maken. Maar André Krul op een goal. Pereira, McIntosh, Herings en Vita's achterin. Een middenveld met zijn eigen Berend Schoutstra, Barto en Hoefdraad. En een ongeval van Narsing, Berisha en Rosheuvel. Een ploeg van spelers die het maaien waar 323 wedstrijden voor Cambuur voetballen ha en erin 24 doelpunten maken. Ja, in totaal 24 doelpunten. Nevens mij 21 doelpunten alleen nog van Martijn Barto. Ja, ik zou correct zeggen. Daar komt net heel veel mee, denk ik, maar dit team. Maar, nee, maar want al deze spelers zijn per brief geïnformeerd. Hè, wat formeel mat het dan voor 1 april. Ja. Het is ook net voor het eerst hè, dat dit gebeurt. Nee, het is logisch. Het is net verrassend. En het wil ik net zeggen dat ze al half voet kunnen. Nee. Maar het is een ierlijks veromkerend ritueel. Ja, dat mat van 1 april. En dan worden de contracten automatisch verlengd. Dus het is daarom hier een formele opzegging, want het is gewoon een handeling die ze doen. En dan kunnen mensen daarna altijd nog weer waarom komen. Alleen nog, vaak is het maar opties, ja, dat betekent hoger salaris. Nou, dan zit je erom vast, dan dat wil ze net. En dan worden ze misschien want waarom van een leger salaris. Maar goed, als ik goed genoeg ben om waarom te komen, dat is natuurlijk vraag 2. Ja. Levert het ook nog spanning op. Gerard ook volgens Cambuur een heel soort. Ik de Graafschap het meer zien spelers met een contract van op zijn binnen. Nou, we hebben die wedstrijd natuurlijk de Graafschap Cambuur. Ja, nou ja. Spelers ermee om. Ja, maar van die spelers verwacht je dat ze weten hoe dit werkt. Het is net voor het eerst, het is elke keer zo. En het zijn profs, dus die weten wel donders goed hoe het werkt. En je geen contract voor Takamir, dat kan toch niet zitten. Ja, maar dan zou dat misschien ook eens de motivatie waar ze kennen om krijgen een stapje harder te doen. Maar dat doen ze nog net niet. Nou, dat doen ze lang net al, ja. Nee. Maar dat doen ze ik net al ja, bewust misschien. Maar de ene die straalt wel meer uit dat er weet wat er op het spel staat dan de oren. Ja. Het feit is wel natuurlijk dat je takken seizoen weer bij een volslijn oor overtal beginnen moeten. Ja, zoals ze hebben natuurlijk wel een paar mensen die nog een tror in het contract hebben. En dat bent dan meer dan je zo'n denkt. Maar daar zit neem dus een peer? Nou ja, er zit sowieso 2 keepers bij. Ah, dat is altijd mooi. Dan kunnen we beginnen. Nienhuis en Seinstra. En Seinstra, dat vind ik op zich wel apart. Dat je 2 keepers hebt die je zo lang vast lezen. Maar goed, kan weer wel meer apart hebben besloten. Want hoe lang lezen die nog vast dan? Ja, volgens mij nog tot en met 2000 zandje. Medio 2000 zandje. Maar ik bedoel, ze ik nog Bakker, Overgoor, Van der Streek. Sander Houtkoop leidt nog van Perië vast. En dan kan je zeggen, ja, wat maak je er al mee? Maar die hij zal je wel. En dan is het ook nog zo dat de mensen binnen die denken dat ze een degradatieclausule hebben. Dus dat betekent volgens sommigen degraderen dan transfervrij weg. Maar volgens Cambuur is dat dus net zo. Maar betekent een degradatieclausule dat ze gewoon een lege salaris krijgen in de eerste divisie. Maar dat is wel een groot misverstand. Maar dat mag je wel hopen, want anders hebben ze belang bij degradatie. Ja, precies. Precies. Maar dat is het grote misverstand wat er wel is. Want degradatieclausule, dat klinkt op mij zo van ja, transfervrij voort. En ben je een heel groot oor niks. Maar dat is dus net zo. Dan moet ze gewoon bij jou voor een lege salaris. Ja, nou had ik wel. Want dan ben ik wel clubs geweest in het verliezen die dat vergeten wien. Ja. Die haast nooit degraderen zo'n. Die hebben ze toch. En dan kwam zo'n club gewoon in gevaar. Hè? Ja, volgens mij is dat Henry van der Vecht, nou de technisch directeur bij Cambuur, die is dat zelf ook wel eens een keer hoe kwam. Volgens mij wie dat bij RKC. Nou ja, dat is een voorbeeld dat het dan misrinnen kan. Ja, doe wie net bij Fred Benson, wie de Jules betellen spits van de hele Jupiler League. Ja. Maar ja, het is natuurlijk, ze heb ik zo'n huurling. Zo'n huurling, maar zien wat er soms in het veld zit. Van Veen, Born, Anderman, Hierje, Latsman. Ja, precies. En daarvan speel je zeker nog net speelt ik nog net iets lang net iedereen. Dus ik bedoel, die gaan al even voort en bij sommigen kan je dat bleert om wijzen. Maar het jouwt wel, dit seizoen jouwt wel aan hoe fragiel dat is. Dat je al je huurling, of zeg maar, die een heel groot deel van je selectie bepalen. Ja, want dat rent dan. Het zijn al je gokjes en het rent dat nooit helemaal verkeerd aan. Maar samengevat zeg je eigenlijk dat het een band is. Nou ja, als je 18e staat. Ja, dan kun je niet zeggen dat het allemaal fantastisch beleid is, denk ik zo. Want we beginnen natuurlijk Gerard van der Belt, hè? Ja. Die is toen naar FC Twente gegaan. Die moest natuurlijk ook maar een heel iets rondkomen. Ja. Maar die is toch wel heel inventief, hè? Maar Rietsmeijer, destijds nog Lukoki, Manu. Ja. Dat die al voltreffers. Ja, Eetje en Rijnen, je er ook wel bij. Ja, maar ik heb nou steeds dat Van der Belt eigenlijk met noden mist wordt, Cambuur. Dat gezonde voetbalverstand net door de huidige beleidsbepalers beheerst wordt. Dat vind ik sowieso. Want Van der Belt is een van de weinigen, hij is nou wat in opspraak dan bij Twente. Maar dat is een van de weinige mensen in dit land die zowel een goed bestuurder is, verstaan het van Jilt en verstaan van voetbal. Ja. Nou ja, een unieke combinatie. Ja, dat vind je net zo snel bij. Nee. En zo wat ze toen, Manu wie een speler, die helden ze. En ik heb wel eens van Lodewees begrepen dat die wie eigenlijk helemaal net zo'n fan ervan. Zo van dat ik net dat hem net hebben, maar meer zo van nou ja, dat maat. Nou, vooruit dan maar. Maar dat weer de man die ze toen red had. Ja. Iedereen denkt ook Betje, maar die had maar een paar wedstrijden mee die doen. Maar Manu, dat wie uiteindelijk het verschil.
En dat weer dus een gokje dat goed uitpakte. En je bent maar te goed, volle... Van der Belt is er nou net meer. Nee, de grote vraag is eigenlijk van, had Van der Vecht het hek in de vingers? Nou ja, die man mag het nou bepalen. Ja, maar als je serieus zorgt naar wat hij al je helle hebt, dan is er net één in mijn optiek die een daadkrachtige versterking is. En dan kan je de PS-man, want die speelt elke week, maar dan moet je even zien hoe speelt hij elke week. Ja. Jan, wat denk jij van Red Cambuur het op? Ze staan nou laatste eigenlijk. Weet je, maar daar kan je nou weer niks van zeggen, want als ze gewoon winnen van de Graafschap en dan in de na-competitie in hobbelen, dan kun je het gewoon redden. Ik bedoel, meestal redden de eredivisieclubs het in de na-competitie. Maar winnen is maar van de Graafschap. Ja, precies. Maar goed, de bal is rond, hè? Zou Cruijff dat ook zeggen of niet? Nee, ik denk het niet. Maar bij de Graafschap heb je dus ook die contractspelers, ook een stuk of 11, toch? Dat geldt toch hetzelfde verhaal? Ja, ze spelen dramatisch, maar het is gewoon 1 potje winnen en je staat wel weer boven die strepen. Maar het hing het lang net al van die wedstrijd van de Graafschap, hoor. Want ze moet ik nog zien Willem II en nog zien Excelsior. En dan met het heel simpel beginnen. Ze moet nog zien Ajax PSV, nummer 1 en 2, dat niks. Eigenlijk 4 wedstrijden heeft dan nog. Ja, en dan heeft dus nog, ze moet nog zien NEC. Nou ja, maar die wedstrijden, de Willem II, Excelsior en de Graafschap in orde volgorde, maar dat binnen nummers 15, 16 en Sontje. Ja. Nou, als daar net van winnen kerst, dan heeft niks in de Eredivisie te zien. Het is natuurlijk dreig als het een heel iets beetje zinten heeft, maar als je van een vecht wat volgen, de oude jaren, RKC, Willem II, dat wie en ik, 2 clubs dat ze maar minder heel tam moesten. Ja. Ik heb zelfs nog een interview gelezen met Van een Vecht, zei van dat is eigenlijk net mijn ambitie om in een krimpende club technisch directeur te wezen. Nou, dat is lekker dan, maar daar zit hij dus nou wel in. En zijn jongen die rekkert naar Willem II in 2011 of 2012, dat hij in ieder geval was, maar rekkert hij ook neemt uit de voetballerij. Komt bij Johan Halsma in zijn club. En dan vervolgens neemt Cambuur die man als opvolger van der Belt. Nou, dat vind je toch opmerkelijk? Ik ben hier net om Van der Vecht autobaan, maar ik vind het wel op zijn minst hoog opmerkelijk dat dan Cambuur uiteindelijk bij hem terugkomt. Dat hij verdiep in zijn man, dan weet je dat hij bij 2 clubs net uit de verf kwam is. Ja. Nou ja, een fan is of Cambuur. Ik bedoel, het is altijd makkelijk om een zondebok. Maar bij een fan is het net alleen nog vonk. Is het ik net alleen nog foppen en dan ben het ik net alleen nog die spelers. Het is al helemaal koor. En bij Cambuur is het ik net alleen nog van de Vecht. Maar is het ik iedereen. Ik bedoel, dat ben ik de jongens die het gas meer opfretten. Maar ik had kunstgas is. Maar dat, en Henk de Jong koert op lijst ik niet meer ondergang krijgen. Dus als wie er ik net voortgaan. Dus daar speel je al van die krachten, op allerlei gebieden al je krachten. Bij Jaren en ik op allerlei gebieden al je krachten. Nou, dat leidt te volle aan en dan verlies je een keer 2, 3 of jouw keer en dan is het hommeles.